Wat doet het wetenschap Amersfoort gilt dat de mensen betalen via de wetenschaplessen? Het wetenschap heeft twee taken, twee hoofdtaken. Zorgen dat de volle wetter bij voortkomt, maar aan de andere kant ook dat we het wetter wat we hier hebben, dat ik een bepaalde kwaliteit had. Dat zowel voor de mensen als voor de beesten, dat elke een daar goed, hem goed bij vielen kan. Nou, ik denk dat we de taken van het wetenschap net duidelijker onder beeld brengen kunnen, totdat we hier op een zeedik staan. De kerntaak om droege voor te houden te kennen is dat de zeedik op sterkte is en op hichte is. Friesland is ik in een grote tobbe met water. En daar had het wetenschap ook een hele belangrijke taak in. Nou, en daarvoor is een heel ingenieus systeem van gemalen, van polderdieken, van stuwen. In Friesland houden we het water op een dusdanig peil dat we dus goed werkje kennen, in orenhoeken goed wijnje kennen en op andere plekken de natuur zijn karakter krijgt, maar ook recreëren kennen. Zij is het wetenschap bijvoorbeeld heel actief met milieuvriendelijke oevers aan te lezen. Maar wat te denken van die 8 tot 10 rioolzuiveringen in heel Friesland is hartstikke wichtig. Alle afvalwater van alle inwoners van Friesland wordt we zuiveren, komt weer beschikbaar om broek te winnen. Dat is natuurlijk van levensbelang, want we moeten de kwaliteit van uw leefomgeving die mag gewoon op peil houden. Het kader van alle taken die het wetenschap doet, het kader dat wordt bepaald door de provincie. Dus door de provincie Friesland. Die zei in het kader van het streekplan, het bestemmingsplan, je kan je wenje, je kan je bordje, je kan je recreëren. En dat betekent dat er dus een bepaald wetterpeil nodig is om die functies echt te kennen. Wat zijn de taken van de provincie? Daar had ik mijn collega Volkertsma al even over zijn. Het had te krijgen met de infrastructuur en met de indeling van de ruimte. Een tweede punt kun je dan nemen als de economie, de regionale economie stimuleren en faciliteren. En als derde plek, en dat is ook wel een beetje duidelijk denk ik, we zijn hier in Friesland een tweetalige provincie. Wij zijn dan als provincie verantwoordelijk voor het stimuleren van het gebruik van de Friese taal en ik de cultuur. Ben ik raadslid en als raadslid sta je wat dichter bij de mensen. De provincie is wat abstracter voor de mensen, wat meer afstaan, maar is wel degelijk wichtig. Waar komen de wegen, waar komen de wetters, waar komen de spoorwegen, de industrieterreinen, kantorenparken, maar ook de indeling van bouwgroen, recreatievoorzienings. In grote structuurplannen doet de provincie dat. En de gemeente vult het dan weer in met haar bestemmingsplan. In die zin is een provincie wel duidelijk aanwezig, maar net altijd zo zichtbaar voor de mensen in de gemeente zelf. Daar ben ik vaarwegen, dus de skipvaartverbindingen, zeg maar, daar gaat ik de provincie over. En vervolgens de uitvoering van een aantal zaken rond het wetter leidt dan ik weer bij het wetenschap. Waarom met politieke partijen lijkt jou ook in wetenschap zitting? De politiek die maakt een algemene afweging. Net alleen nog het belang van de boeren, of van de industrie, of van natuur. Maar het is een integrale afweging. En ik denk dat de inwoners van Friesland daar baat bij hebben.